De basispremie van de Friesland gaat met €2 omheen. De prijs wordt nu €116,95 in de maand. Daar kan de zwaarverzekerder goed mee lipje. En hoe de prijzen van de onvullende verzekerings binnen ze te spreken. De verzekeringen met een kleine dekking die blijven gelijk of sommige dalen zelfs. En met de uitgebreide dekking is het ook een lichte stijging. Dus over de hele linie denken we dat we onze verzekerden echt een heel goed aanbod kunnen doen. Alleen maar tevredenheid dus bij de Friesland. Waar ze wel zwaar genoeg hebben, is hoe haar een heel potje. De zwaarverzekerder investeert ook dit jaar weer een part uit haar eigen financiële reserves. Die reserves zijn door deze acties langzamerhand toch wel een beetje opgedroogd. Dus dit houden we niet jaren vol. Dus naar de toekomst toe moeten we het zoeken via en het beter besteden van het geld en verzekerden burgers helpen om gezonder te leven. Om daarmee onnodige zorgkosten te vermijden. De heel tijd duurder wordende zorg is de reden van de premiestijging. De Friesland had hoop dat ze de premie in de komende jaren stabiel houden kunnen.